De Korenbeurs in Frenscher verwacht het ook dit seizoen met verlies te draaien. Het theater doet daarom een druwend beroep op de gemeente voor meer subsidie. Al 20 jaar had het theater het financieel dreig. Al liep het de oude 2 jaar wat beter te gaan. Het goede nieuws is dat we het afgelopen 2 jaar heel veel bereikt hebben in het Theater de Korenbeurs. En we hebben een nieuwe inrichting, we hebben heel veel nieuwe activiteiten en we hebben meer bezoekers dit jaar gehaald. 20% meer bezoekers op de professionele voorstellingen. Doch ze redt het theater het je net mee. Het meeste yield van de extra verkochte kaartjes giet naar de artiesten. De bloed voor het theater nog hield het een tekorttoer van 10.000 euro's. De gemeente die moet zich echt afvragen van nou, willen we een theater? Houden we die functie, vinden we die belangrijk? Niet alleen in Franeker-Radeel, maar ook in Waardhoeken straks, na de fusie. Willen we die functie houden? Dan moeten ze zich afvragen of ze daar ook het geld voor beschikbaar hebben of kunnen stellen. Oor zou het doek voor theater de Korenbeurs maar kwarten wel eens vallen kunnen.